Hallo, mijn naam is Ronnie Ruijsdal van de Johnny's. Ik zit hier alleen. Samen met mijn twee zonen vorm ik de Johnny's. De jongens zijn druk bezig. En dan vraagt u zich natuurlijk af, waar zijn ze zo druk mee bezig? Nou, de jongens van mij die zijn dus bezig om uit de laatste hand te leggen aan de voorbereiding voor een nieuwe album van de Johnny's. Want er komt een nieuw album van de Johnny's en dat is het 4e album. Ik zit mijn eigen suf te praktiseren. Ik heb hier allemaal titels staan, hoe die titel dat album moet gaan heten. Ons eerste album, dat dateert uit 1994, denk ik, heette Verse Vis en Lingerie. Het tweede album heette Broodje Bal. Het derde album heette Anti-Roos. En het 4e album heette Krent uit de Pap. Nou, dan gaat u maar eens even verzinnen hoe het 5e album van de Johnny's moet gaan heten. Nog heel even voor alle nieuwkomers, mensen die nog nooit van de Johnny's hebben gehoord. Dans je de hele nacht met mij, dans je de hele nacht met mij. Dat was pak een beetje de grootste hit. Vervolgens waren nummers als Annemarie, heeft het heel goed gedaan. Hip Hip van de koeien naar de kip, daar hoort een dansje bij, staat ook op de website, kan je ook even kijken. Roos in je blonde haren, tu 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 tu, hebben we gedaan. Blauw van de sangria, blauw, blauw, blauw van de sangria. Nou, ik kan het zo gek niet bedenken. Ik zou zeggen, veel kijkplezier, TV Oranje. Graag tot ziens, tot Johnny's, adios amor, toedeledokie. Daar moet ik het echt van doen, jongens. Ik heb nog andere dingen te doen.